Zo, hallo mensen. We zijn in Marseille. Die mooie dingen, zie je dat hier? Ja, ik wil hem alles zo meteen. Goed. Nou, maak even een Surinaamse reportage. Daar is een zee met een... ja, dat is de zee dus. Arabische rapportage. Daar is de zee. Hier is een of ander... Het zee, nou. Hier, daar is het zee. Het zee natuurlijk. Het zee. En dan is hier een groot gebouw. Een groot gebouw. Dat is papa. Daar is een grote kerk is daar. Dat is ook wel leuk, denk ik. En een mooie hijskraan ook daar. Maar goed, dat boeit geen flikker. Oh ja, daar staat het niet. Een enorme grote gebouw. Dat zijn allemaal dingen en die mensen lopen nou even veel te ver weg. Oké. Nou, hier is de vuurtoren, mooie vuurtoren. Mooi gebouw ook hier. Ik weet niet wat het is, het ziet er mooi uit. Zullen we daar even naartoe gaan? Ja. Kan je daar eten? Ja, ja. Maar kan je daar eten in het gebouw? Ah, nou goed, ik weet het ook niet. Hier is de rand van de zee. Met de rotsen. Ja, ik moet even dat Zee, zie je dat fucking awesome. Lekker windje ook hier, lekker windje. What up? What up? Ook mooi daar. Mooie golven. De durf die wil ik altijd wel weer op een boot. Wat? Dat jongetje durf. Dat is wel het jongetje durven, dat is een fucking steeman. Wie dat niet? Hij zit bij de zee, man. Ja, zullen wij daar ook gaan zitten? Nee, man. Hoezo niet? Omdat het niet eng is. En ik wil niet nat worden. Wel, papa, als jij een foto maakt, kunnen wij met z'n tweeën hier op deze steen gaan zitten. Nou, weet je. Hé, ik word nat man. Nou, dat is dus dit. Dat begint steeds weer op een leeuw te lijken. Oh ja, daar is ook nog iets. Ja, papa. Qua manen. Het begint zeg maar een beetje zo te zitten, als zoveel zon. Ja, en dan